wc's. Het toilet hier is niet de ideale plek om drugs te gebruiken. Dit is gewoon ons plekje, weet je. Oké, die is van mij, die is van mij. Zero Tolerance helpt de politie om de jongeren in bedwang te houden. Doordat die gulpjes dichtmaken, dan zo kan je niet... Naast de stroom toeristen is er de dreiging van de woeste zee. De onberekenbare zee, die geeft en neemt. Rondom paal 23. Mijn naam is Peter Reling. Ik werk in Renesse in Hotel de Zeeuwse Stroom, een 4-sterren hotel. Nou, wat ik van het leven vind is gewoon dat je een beetje plezier moet maken, maar toch wel een beetje duidelijk bezig moet zijn wat je op latere leeftijd ooit wil bereiken. Peter gaat weer een avondje uit in zijn eigen dorp, Renesse. Doe mij maar een dubbele Bacardi Lemon met 7-Up en een citroentje. Dat is goed. En een stampje. Het jachtseizoen op de vrouwelijke toeristen is nog steeds geopend. Hij heeft nog de hele avond om te scoren. Hey. Ja, jongens, als je eenmaal op de terras zit, is het gewoon genieten. Een beetje mensen kijken die voorbij komen. Af en toe eens een vechtpartijtje meepakken. Die vechtpartijtjes waar Peter van wil genieten, probeert de politie juist te voorkomen met het lik-op-stuk-beleid. Ik heb geen idee wat we avond tegen gaan komen. En wat ik in ieder geval ook even wil voorstellen om in het begin van de nacht even langs de bunkers te rijden in Haamstede. Daar geldt ook een alcoholverbod, geldt ook een wapenverbod. Daar mag niemand in donker mag daar meer zijn. Gisteren zijn we voor het eerst eigenlijk een redelijk groot groepje daar gesignaleerd. Dat was in de middag. Ja. Met de bekende personen die onder andere regelmatig het ecstasy-gebruik propaganderen daar. What's up next? The Next. The Next is een leuke tent, ziet er goed uit. Is gewoon pas verbouwd. Alleen het ligt niet op de A-locatie die alle andere tenten hier wel hebben. Kijk, dit is de doorloopstraat hier. Hier gebeurt het allemaal en de Next ligt net iets te afgelegen, waardoor het net niet druk genoeg is. Nou, je hebt hier garderobe, dan kan je voor 25 gulden in je jas ophangen. Wordt er nog op gelet ook. 25 gulden, dat is geen geld. Maar dat doet mijn vriendin. Mijn vriendin die doet die jas hier. Dank je. En even kijken hoe het in de Next is. Prima, is goed. Zo, mij benieuwd. Peter maakt zich over het algemeen zomers niet zo'n zorgen over zijn seksleven. Maar de vraag is natuurlijk of hij in de Next zal scoren. Het is nog vroeg en het nachtleven moet nog op gang komen. Als Renesse Insider heeft Peter wel een uitgesproken mening over de discotheek. De entourage is goed. Het ziet er verzorgd uit, maar het publiek is er gewoon niet. Ik kan echt gabberen, Hoor jij tot de ras gabber? Nee, niet. Ik ben geen gabber. Ik heb gewoon een haren om lang aan mijn spies staan. Ik dacht gewoon dat ze uitgestorven waren. Kom maar. Goed. Goeiedag. Hallo vriend. Kom jij even daar staan? Wat? Wat? Licht? Bist du Deutsche? Ja. Ja? Ja. Was ist das? Alkohol. Ja. Du bist jetzt festgenommen. Es ist nicht verboten met alcohol op die straat te lopen. Mijn naam is Douwe de Vries. Ik ben brigadier van politie, wijkagent Zierikzee. Ik verleen hulp aan die mensen die dat nodig hebben. Komt een politiewagen. Ihr holt hier op. Ja? Oké, warten Sie bitte hier mal. Een booster. Die is op de plaats zelf. Wie veel? Hoeveel? Er wordt 100 gulden. 100. 100 gulden. Met een fles bier op straat lopen kost je in Renesse niet alleen je biertje, maar ook 100 gulden boete. Oké. Zet zich ook. Oké. Dan gaat het weg. Ja, moet ik ermee. 292? Alcohol. Peter zet zijn jacht op het vrouwelijk toeristenschoon voort in de discotheken van Renesse. De politie probeert dan wel met man en macht de drugs te weren uit het toeristendorp. Peter weet als kenner van het uitgaansleven dat er altijd wel een plek is om in te nemen. Jongens, afblijven. Het toilet hier is niet de ideale plek om drugs te gebruiken. Omdat, kijk, zoals je de deur is al uitgehaald. Je kan hier niet sneaky even een lijntje neerleggen, een pilletje nakken. Nee, het moet echt gewoon in de tent zelf gebeuren. De tent zelf is heel donker, slecht belicht. Dus je kan in elk hoekje, waar je ook staat, kan je het gebruiken. Er is bijna geen controle op.
Geen boef in Renesse ontsnapt aan het zero-tolerance beleid. Douwe en Chris rennen zich de benen uit het lijf om deze crimineel te pakken. Daar! Hij ligt! Blijf maar staan! Blijf maar staan! Waarom loop je nou weg? Waarom loop je nou weg? Ho, ho, ho. Hè? Waarom loop je nou weg? Even wachten. Hè? Oh, ho, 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 ho. Kom maar, even tegen de muur. Even wachten. Handjes tegen de muur. Heb je iets bijzonders bij je? Even je benen wijd. Maar waarom liep je nou weg? Nee, ik dacht, kom maar. Nou, even naar de wc, ik dacht te laat. Oh, je moest even plassen op straat. Ik ging even dan te laat, dan zag ik iemand rennen. Ik dacht, ren ook maar. Ja. Ja. Dan sta je gulp nog open, joh. Ja, wat zit daar? Doe dat die gulp eens dichtmaken, want zo kan je niet... ondertussen sta je daar te plassen op straat. En dat mag hier niet, hè? Alsjeblieft. En dat mag hier niet. Nee, maar ik moest zo nodig, ik kon niet meer, dag. Goed. Even toilet. Weet je wat, we lopen even naar het bureau. Dan krijg je de boete van de hulpofficier. En dan kan je weer verder. Ja? Kom maar. We vallen niet om, hè? Dan ondersteunen we je eventjes. Ja. Nee, wat kan me dat kosten? 100 gulden. En dan ben je weer van ons af. Hé, wacht. Trinity. Het is gewoon een beetje apartere discotheek dan de rest. Omdat er een beetje ander slag mensen komt. Er gaan altijd slechte verhalen rond over Trinity. Er wordt drugs gebruikt, er is altijd knokken. Of er nou geknokt wordt of niet, er wordt in elk geval veel gedronken. Peter maakt Duitse vrienden die ook op jacht zijn naar meiden. Hey, dat is mijn Duitse vriend. Genau. Deze Leute zijn immer geil. Op je gezondheid. We zijn nu onderweg naar Haamstede. Daar gaan we even de bunkers controleren in het bos. En dat is jarenlang een geliefd object geweest voor gabbers. Die heel veel overlast veroorzaakten, heel veel vernielingen weer plegen. En dat die vorig jaar echt uit de hand. De bunkers zijn voor gabbers een populaire plek om wild te feesten. Drank, maar vooral ook drugs gingen vorig jaar vrij rond. De politie verklaarde daarom de bunkers tot verboden gebied. Maar nog steeds is het een favoriete plek voor gabbers. Peter wil na sluitingstijd graag doorfeesten op het strand. Ik zat bijna vergeten, mijn spulletjes. Maar ik heb ze. Dus we kunnen een feestje gaan bouwen op het strand. Dat gaan we nu ook doen ook. Peters route naar het strand loopt ook langs de beruchte bunkers. Ik loop hier nu door een best wel bekend, maar toch eng bos. Er zijn hier een beetje vreemde dingen gebeurd. Ook even uitkijken waar ik loop. Maar je hebt hier kans, gewoon, als je hier aan het lopen bent, dat je opeens 25, 30 gabbers tegenkomt of zo. Nou, zo te zien is het rustig. Vorig jaar zat ze hier allemaal bovenop. Heel kampement geslagen. Overnachten daar zo. Ja, we zaten allemaal hier binnen. Alles opgeruimd, alles is leeggehaald hier zo. Het kaarsje rest nog en voor de rest is het over. De bunkers zijn na de rotzooi van vorige jaren dichtgelast. Maar dat heeft de gabbers tot nu toe niet tegengehouden zich hier te verschansen. Kijk, deze hadden ze pas opengemaakt. Dus ja, dan wordt iedere keer dichtgelast. Maar proberen ze toch die platen los te krijgen. Tot hier, kun je eens kijken. De bouten eruit gehaald op een gegeven moment weer. Die moesten er weer nieuw ingezet worden. Toch proberen. Hij is weer helemaal dicht. Ja. Als John en zijn collega net weg zijn, stuit Peter in de omgeving van de beruchte bunkers wel op een groep gabbers. Ze bouwen na een knokpartijtje in Renesse hun eigen feestje in het bos. Praten gaat het groepje niet meer zo makkelijk af. Hun kaken zitten vast van de pillen en de speed. En waarom zitten jullie nou hier in het bos? Lekker rustig zonder auto. Daar kun je gaan zonder gestrest, weet je. Gezellig met elkaar. Want zoals vanavond, wij waren wel in de nest, weet je. Maar ik kom op een gegeven moment terug van sigaret halen. En in één keer rent iedereen weg. Hij krijgt in één keer pook om mijn bek, weet je. Gewoon nergens voor.
terwijl ik er gewoon geflikken mee te maken had. Kijk, dat is waar, Daarom zit je hier. Niks voor nodig, niks voor nodig. Dus jullie zeggen gewoon, Renesse worden we een beetje geweerd. We gaan hier gezellig met z'n allen lekker naar het bos. Ja, maar hier is gewoon rustig voor ons. Weet je, je kan gewoon niet op een dak gaan, gewoon, weet je. Je kan gewoon onszelf zijn, weet je. Gewoon bier drinken, gewoon bla bla bla, weet je, gewoon. Maar ik zie dat jullie... Het verleden jaar was hij ook super vet. Ik heb een beetje Holland. Echt weekenden achter elkaar na de zomer nog hier met een klein groepje komen. Ja, dit is gewoon ons plekje, weet je. Ja, wij horen hier thuis. Billen slikken, zuipen, muziek maken, dat Weet je, doe lol ik. trappen, weet je. Gewoon- Schrijven. Hebben jullie ook nog die dingen? Daar praten jullie ergens over. Ja, hoe het wat. Ja, het staat allemaal nergens op. En ze gaat het hele nog door. Nou, dit spannend avontuur met mijn gabbervriendjes. Bij de bunker ben ik wel toe aan een, ja, wat zou ik zeggen? Een lekker drankje op het strand of zo. En we gaan even een mixje bouwen. Nee, zand. Voorbij. En zand is eruit. Kijk. Oké. Eigen tv zijn er oprichten. Tegen mij. Tegen mij en neem even een slokje. Fijne avond. Slaap lekker. Hoi. Als er weer een nieuwe dag begonnen is op de Brouwersdam, vlak achter Renesse, proberen Jan en Liet met Haringkar de Golf weer een boterham bij elkaar te schapen. Ik wil niet zeggen dat het mooiste stekje van de Brouwersdam is, maar ja, het is mijn 6e seizoen en ik ben eraan gehecht. Zometeen in deel 2. Jan van de Golf beschuldigt strandtenthouder Perry van het stelen van zijn inkomsten. Nee, niet van de golf hier even wegwezen. Dat kan niet, hoor. Maar Perry denkt daar heel anders over. En bij een grootscheepse actie rond de Brouwersdam zet de marine een Orion in. Ook wordt een marinehelikopter opgeroepen door de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij om te assisteren bij hun werk. Dat dus zometeen in paal 23. Tenthouder Perry beschuldigen van het stelen van hun inkomsten. Ziet, ik heb dorst. Heb je daar geen probleem mee? Ja, wat denk dorst. Doppie eraf. Kijk eens, jongeman. Ja, dankjewel. Zo. Perry den Broeder lijkt verwikkeld in een ordinaire Zeeuwse dorpsruzie. Ik ben Perry de Broeder. Ik ben paviljoenhouder samen met mijn familie. En mijn levensdoel is stoppen met werk als ik 55 ben. Kussenposthouder was niet op. Even verderop krijgt de vuurtorenwachter een melding over een vermiste kanovaarder. En hij alarmeert de KNRM-post Ouddorp. Wil de bemanning van de reddingsboot Grient aan boord gaan voor een kanovaarder en de problemen tussen de Ooster en de Brouwersdam. De Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij heeft posten aan beide zijden van de Brouwersdam. Ze redt drenkelingen uit de Grevelingen, maar ook uit de Noordzee. De mannen van reddingboot De Grient gaan te water vanaf de Brouwersdam. Goedemiddag Bas, de reddingboot Grient die verlaat de buitenhaven, werkhaven Brouwersdam. Voor een zoekactie naar een kano met problemen. De locatie was tussen de Ooster en de Brouwersdam, als ik het goed begrepen had, hè? Dat is wel Grient, kussenposthouder. Ja, dat is correct hoor, Grient. Het kost de bemanning van De Grient nooit langer dan een kwartier om de reddingboot in het water te krijgen. Ja. Ik moet toch even dingen hebben. Los. Achteruit. Zonder een woord te veel zijn de vrijwilligers van Schipper Wil binnen no time op zoek naar de vermiste kanovaarder. We moeten zand hebben. Ja, natuurlijk is het een issue. Iedereen zit toch voor zijn eigen brood. Door wind en water verdwijnt het strand bij de Brouwersdam.
Perry schuift daardoor ieder jaar een stukje op. Steeds dichter bij de standplaats van Friedcar de Golf. Ik schrijf op omdat ik op strand moest staan. En ik probeer gewoon voor mijn paviljoen en voor ons paviljoen en voor onze investeringen die wij daar gedaan hebben, ja, een veilige plek te creëren. En ook voor mijn gasten. Als iemand bij mij op een stoel gaat zitten, wil ik gewoon dat hij veilig zit. Dat hij niet op die stoel zakt, dat hij niet op die plank zakt en dat hij niet in één keer in de Noordzee ligt. Ja, een strandtent kan natuurlijk niet in het water opgebouwd worden, dus dat is eigenlijk het grote probleem. En ik zeg altijd maar van ja, als ik in het water sta, dan ben ik een boot hoor, niet? We moeten zand hebben. Want het wordt dus vanaf Renesse hier naartoe wordt het minder. En het ligt allemaal in Ouddorp. Nou, ik vind Ouddorp, die moet dan voor zijn eigen zand zorgen. Dus wij willen ons zand terug. Gewoon van Zuid-Holland weer terug naar Zeeland. Ja? Perry's Beachclub op het strand nadert met rassenschreden de plek van de Golf op de Brouwersdam. Jan en Liet zijn bang dat Perry hun klanten wegkaapt en dat daardoor hun inkomsten definitief verminderen. Je kan dan wel zeggen van ja, hoe lossen we dat op? Maar ik kan natuurlijk uit jouw winkel, ik kan niet tegen jou zeggen je moet uit je winkel wat ik wilde. Dat gaat niet, hè? Ik denk niet dat hun minder inkomsten hebben omdat ik opschrijf. Daar heeft niemand last van. Nou, het conflict is zo. De Golf staat op het punt waar ze nu ook staan. En de Beachclub komt steeds dichterbij. En we hebben al een paar keer toegezegd, want het gaat natuurlijk allemaal via de gemeente, dat de Beachclub op mag schuiven, maar die kan niet blijven schuiven, dat staat hier straks voor de deur. De vuurtorenwachter slaat na een half uur alarm als de reddingsboot De Griend de kanovaarder nog steeds niet gevonden heeft. Hij belt naar het IJmuiden Kustwachtcentrum om te kijken of er een Orion in de lucht zit. En gelukkig is dat zo. De Orion is bezig met de dagelijkse verkeersvlucht en vliegt boven de Wadden. Coast Guard 03, Coast Guard 03, this is Coast Guard Center. De Griend zoekt verwoed door naar de vermiste kanovaarder. Elke minuut telt. Hoe eerder ze de kanovaarder vinden, hoe kleiner de kans op onderkoeling. Het marinevliegtuig kan binnen een kwartier boven de Brouwersdam zijn om daar te helpen met zoeken. This is IJmuiden Rescue. Wij hebben het bericht binnengekregen dat het om een kano gaat met één persoon daarin. Over. De Orion is inderdaad binnen het kwartier boven de Zeeuwse kust om te helpen zoeken naar de vermiste kanovaarder. De dorpsruzie tussen Perry en Jan van Snekkar de Golf ontaart inmiddels in een ordinair moddergevecht. Wij betalen hier pacht. Daar staan containers. Die container, daar staat een aggregaat, die heeft hij nodig. Er staat een trailer bij, die heeft hij niet nodig. Dat is voor reclame, heb je gelijk in. Maar daar betaalt hij geen pacht voor. Dat weet jij niet. Ja, dat is wel zo, niet, dat weet ik wel. Door de harde wind en de hoge golven is er veel deining op zee. Je ziet een drenkeling vanaf een boot op zee door die deining snel over het hoofd. Vanuit de lucht moet een kano sneller te lokaliseren zijn. De ruzie tussen Perry den Broeder en Jan van de Golf is vandaag ook vergaderpunt van de ondernemersvereniging van de Brouwersdam. Die vergadering wordt gehouden bij Perry's Beachclub. En de voorzitter is... Goedemiddag. Nico den Broeder, de vader van. Bestuursvergadering van de OVB. De OVB. Ondernemersvereniging Brouwersdam. Nou, en daar de voorzitter van. En nou komt het. Hallo. Goedemiddag. Hoi. Hallo. Hey, hoe is het? Goed. Kom voor de vergadering. Ja. Dat is meneer de Broeder. En meneer de Broeder is de vader van die
Ga je door? Nou. Dus? En dan wordt de vermiste kano eindelijk gelokaliseerd. De Orion kan zijn missie op de Waddeneilanden weer gaan vervolgen. De bemanning van de Grient haalt de kanovaarder van het water. De kano laten ze voor wat hij is. Het gaat tenslotte om de drenkeling. Schipper Wil maakt zich zorgen over de toestand van de kanovaarder. Grient, kun je al doorkomen? Bas, we hebben de kano weer gevonden. Hij is onderkoeld. En ik zou toch graag een marinehelikopter zijn buiten hebben. Er is een marinehelikopter in Zeeland en die kan binnen 10 minuten de kanovaarder overnemen van de KNRM en naar het ziekenhuis brengen. We moeten zand hebben. De ondernemersvereniging van de Brouwersdam vergadert over de concurrentiestrijd tussen Jan van Snekkar de Golf en Perry van de Beachclub. Bestuurslid Dick, ook cafetariahouder op de Dam, heeft bemiddeld. Maar helaas. Wij hebben geprobeerd te bemiddelen om er onderling uit te komen. Maar ja, dat is toch heel moeilijk. Het ligt gevoelig bij iedere partij. En als je dan natuurlijk... wij zijn ook ondernemers op de Dam. En ja, het probleem is zo... Ja, wij kunnen hier eigenlijk niet veel meer doen als ondernemers van de Brouwersdam. Ondernemers. En ook de OVB natuurlijk niet. Door de zware weersomstandigheden komt de heliredder niet direct uit boven reddingsboot de Grient. De hoge golven maken het landen moeilijk voor de heliredder. Hij kan één ding doen. Als hij zijn kopje gebruikt, hè, dan koopt hij dit toch? Ja, dag, helemaal niet. Maar dat wil zij niet. Daar heeft ze gelijk in, want het is natuurlijk haar boterham en mijn boterham. Maar in wezen, als hij het koopt... Moet toch ook wat doen, hè? Gezellig bezig blijven. Maar je kan natuurlijk niet over mijn rug. Dat gaat niet, hè. Zo werkt dat niet, hè. Nee, het is niet van golf hier even wegwezen. Dat kan niet, hè. Dat niet. Bij de tweede poging lukt het de heliredder om aan boord van de Grient te komen en het slachtoffer in de helikopter te hijsen. Deur opening, hij komt er binnen. Anders fout. Dat weet ik niet. De Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij heeft 37 reddingsstations in Nederland. Die worden bijna allemaal bemand door vrijwilligers. Vorig jaar voerden die samen ruim 1500 acties uit. Om dit te kunnen doen oefent de marine regelmatig met de tientallen KNRM-stations in heel Nederland. Ook deze oefening met de Grient verliep vlekkeloos. Mede door dit soort training worden ook volgend jaar weer honderden levens gered van het soms verwoestende water. Volgende week in Paal 23. De ondernemersvereniging van de Brouwersdam trekt de ruzie tussen Jan en Perry naar een hoger plan. De handen worden ineengeslagen tegen de strandslokkende zee. Nou, hier ziet u dus het strand gebeuren. U ziet, er is helemaal niets meer. Alles is weg. Vrijen op straat is in het zero-tolerance-beleid ook al een reden om door de politie te worden weggestuurd. Hey, konijnen! Konijnen! Dat dus volgende week in Paal 23.